Nou, denk je het. Hoi. Nou, wie praten dus Frans, maar we jongen Engels en dat is dus ding. Nou, en het belangrijkste is dat je hem alle keer op moet stellen. Oké? Yeah! Freestyle pakken! Ja! En de rest is neerstappen! nou, ik ben Baren. Clyde. En nou, ik kwam er op een reg. Eentje rennen. Net gewoon meer. Nou, ik heb samen met een vriendin van mij heb ik Kim Wild en Nena gedaan met Anywhere, Anytime, Every Place. Alleen, ja, wij zijn best aan een formaat, dus het was heel leuk. Maar niet hier, dat was in Heerenveen. Dus ja, dat was hartstikke leuk. Dus, en we zijn derde geworden, dus ja, we hadden een hele leuke act. Ja, dat was super. Nou ja, voor alles verhuizers, hè. Dus diegene die dus dat allemaal doet. Ja, dus gewoon, het is gezellig hier. Zodoende. Ja. Het is na 18 seconden zie ik. Oh.